Wauw. Oh, wat is dit een spannend boek zeg. Deze aflevering wordt weer hartstikke leuk. We hebben in Studies and Prose een interview van Hensley met een professional. Bij Webschool komen we weer met hele toffe websites aanzetten waar je wat aan hebt voor school. Maar eerst gaan we naar boekclub. Dus ga nergens heen. Blijf zitten waar je zit. I wak pobosinha. Tipitit, wak pobosinha. Tipitit, wak pobosinha. Boekclub! Boekclub! Webschool. Studies and Prose. We zijn vandaag in Van Dorp Bookstore en we hebben een afspraak met niet één, maar 2 schrijfsters van het boek Black Mamba. Ga je even mee? Tipitit, wak pobosinha. Tipitit, wak pobosinha. Ze rijden het eerste stuk zwijgend naar Rincon. De meisjes overdenken wat ze zojuist hebben gezien en worden gaandeweg betoverd door de prachtige roestbruine rotsformaties met bolcactussen. Steeds dieper kleurend door de laaghangende zon. Hun fantasie slaat op hol en ze bedenken hoe de Indianen hier vroeger geleefd moeten hebben, elkaars vuur en vrouwen stelend. Ik heb net een passage gelezen uit het boek Black Mamba van Rosé Bentana. Een pseudoniem voor 2 schrijfsters die vanavond hier bij mij zitten. Aan deze kant heb ik de schrijfster Richelle, stel je maar even voor. Richel, een lange achternaam van den Dungen Genoofjes. Oké, welkom Richelle. En hier hebben we? Christel Kozijn. Nou, welkom. Ik ben zo benieuwd. Ik heb het boek gelezen. Het is een heel leuk, spannend boek. En ik vraag me af hoe jullie eigenlijk op het idee zijn gekomen om samen een boek te schrijven. Dan moeten we toch weer zo'n 3 jaar terug. Want 3 jaar geleden, we zitten nu op Aruba, maar 3 jaar geleden zat ik op Bonaire, waar ik les gaf als docent Nederlands. En tijdens mijn lessen merkte ik toch dat kinderen het vrij moeilijk vinden om de overstap van jeugdliteratuur naar volwassen literatuur te maken. Juist. En op dat moment dacht ik van, hé, dit is een gat wat gedicht moet worden. En een van mijn leerlingen zou de dochter van Christel worden. Nou, en eigenlijk moet Christel nu het verhaal verder vertellen over Nikita, haar dochter. Oké, Christel, vertel eens over Nikita. Nou, Nikita die was in die tijd was ze nog 13. En ze kwam thuis, ze kon geen leuke boeken vinden. Toen, dat was eigenlijk haar klacht. Op Bonaire zijn geen leuke boeken te vinden, mama. En ik wilde natuurlijk dat ze ging lezen. Juist. Ik zeg, nou dan schrijf ik er zelf toch een. En toen was ik ondertussen Richelle tegengekomen. En ik vertelde wat er gebeurd was. En toen zei ze, nou het lijkt me helemaal geen slecht idee. En toen zijn we begonnen. Oké. En het pseudoniem Rosé Bentana, hoe zijn jullie daarbij gekomen? Zullen we dat verklappen, Richelle? Nou, het is zo, na het hard werken houden wij wel van om een rozeetje te drinken. Dus dat is een hele simpele, ook makkelijk om te onthouden. Ja. En, want wij vonden die namen veel te lang om te onthouden. En voor jongeren zeker. Dat klinkt ook helemaal niet interessant. En Rosé Bentana. Bentana, ja, eigenlijk een beetje dubbel. Mijn achternaam is Kozijn. En ja, is al gauw de link gelegd naar raamkozijn. Wat ik nooit zo leuk vond in mijn jeugd. Maar zo in papiamento vind ik het weer wel heel leuk. En het biedt een venster naar een wereld waar wij de lezers eigenlijk naar binnen willen laten kijken. Ja. Nou, mooi. En met welk doel hebben jullie eigenlijk gekozen om het verhaal onder andere op Bonaire af te laten spelen? Ja, ik ben daar ongeveer 20 jaar geleden gaan wonen. En ja, Bonaire is gewoon een heel bijzonder eiland. Dat heeft sowieso al iets magisch. En dan is er al gauw dat je fantasie op hol slaat. Ja.
Ja, dus dat is eigenlijk een beetje de hoofdreden. Wat ik merk bij mijn leerlingen is dat de meeste boeken niet tot de verbeelding spreken van het Caribische kind. Aansluiten op de belevingswereld. Juist ja. Welke boeken we vaak hier hebben binnen het onderwijs, dat zijn boeken met onderwerpen die zich afspelen in Nederland zelf. Als je als kind, als Caribisch kind nog nooit in Nederland bent geweest, dan spreekt dat absoluut niet tot de verbeelding. Nee, inderdaad. Dus het heeft eigenlijk twee kanten. En nu heb ik het boek gelezen en ik heb gemerkt dat jullie een hele mooie mix hebben van feiten en van fantasie. Hebben jullie daar bewust voor gekozen? Ja, ik denk wel, nou ja, ik denk het niet, het is zo. Daar kies je bewust voor, omdat je weet dat als je een kind gelijk in het diepe gooit, dan zal die zeggen, ik vind het te eng. Maar als je begint met iets wat ze kennen, dan kan je weer nieuwe dingen aanbieden. Dus wij komen allebei uit het onderwijs, dus ja, je denkt al een beetje ook op die manier van hoe wil je je stof brengen, zeg maar. Hoe wil je je verhaal brengen? En het feit dat jullie zeg maar ook een aantal zaken die zeg maar wat meer spiritueel zijn of misschien zelfs occult te noemen zijn, dat jullie daarvoor hebben gekozen, is die inspiratie ook uit Bonaire zelf gekomen? Of hoe kom je daarbij? Ja, ik durf mezelf wel een beetje spiritueel te noemen. Ja. Ja. Nou, leuk. De karakters die in het boek voorkomen, zijn die op mensen uit de werkelijkheid gebaseerd? Ja en nee. Ja en nee. Een van de personages, Nikita, is toch, ja, dan kom ik toch weer terug bij die dochter van Christel. Wij horen, zeker toen ik nog op Bonaire woonde, ik kwam veel bij Christel, Nikita was daar en die kwam dagelijks thuis met verhalen. Ze kwam vaak ook met vriendjes, niet alleen maar, want het is geen, dat wil ik ook voorop stellen, het is geen meidenboek, want er komen ook wat jongens in naar voren. En die hebben toch wel model gestaan voor de personages zoals wij ze hebben opgevoerd in Black Mamba. Ja. Dus het komt van Nikita en haar vriendenkring uit. En natuurlijk, ja, ik sta dagelijks voor de klas, ik krijg verhalen te horen die mij weer inspireren tot het schrijven van. Ja. Die voeden de fantasie, de inspiratie. En nu moet ik je zeggen, Christel heeft ook een oeverloze fantasie, hoor. Ja, dat heb ik zeker wel kunnen merken. Nou, is er een vreemde taal die in het boek op een gegeven moment naar voren komt? En ik was zo nieuwsgierig of dat een bestaande taal is of echt weer fantasie? Nou, Farah, de geest eigenlijk, die taal spreekt, die komt regelmatig met mij praten. Oh. Ja. Nou maak je het nog spannender. Ja, want hoe zou ik anders aan al die informatie komen? Tijdens het lezen van dit boek is het me opgevallen dat het zeg maar qua taalniveau zeker zou kunnen voldoen aan literatuur. Wat kun je daarover vertellen? Ja, dat klopt. Op dit moment zijn we bezig op Collegio Arubano om de literatuurlijst opnieuw samen te stellen. En ik heb net gehoord dat het rectoraat en de sectie Nederlands tot een overeenkomst is gekomen. En dat Black Mamba dus op de leeslijst mag worden gezet. Nou, gefeliciteerd. Ja. En ik merk ook al dat heel veel leerlingen van mij gezegd hebben van, juffrouw, ik ga Black Mamba lezen. Ja. Nou, juist ook vanwege het wat gemakkelijker taalgebruik en wat in andere boeken toch is het taalgebruik veel te moeilijk nog. Juist. En dit is veel toegankelijker. Ja. En ik heb ook begrepen dat de uitgeverij, dat jullie eigenlijk van uitgeverij gaan wisselen en dat er ook zeg maar een educatieve factor aan het boek verbonden wordt. Ja, dat klopt helemaal. Voor in het boek komt een kaartje met de plaatsen waar de kinderen naartoe gaan. Of de jongeren moet ik zeggen, het zijn geen kinderen meer natuurlijk. En achterin komt een woordenlijst. En die woordenlijst die is voor kinderen met een iets minder grote taalschat of woordenschat. Ja. Dus zo werkt het voor jongeren. Wij willen graag een brug slaan tussen jongeren hier en jongeren in Nederland en België eigenlijk ook. En op die manier leren ze een beetje van elkaar. Dus over alle politieke geharrewar heen willen we toch dat jongeren gewoon elkaar de hand kunnen reiken. Zeggen, hé, ik weet iets van jou. Ik weet iets van jouw land of jouw cultuur. Ja.
En ook interessant voor de jongeren die van Antilliaanse of Arubaanse afkomst zijn en dan in Nederland opgroeien. Ja. Nou, tot zover deze aflevering van Boekclub. Met dit keer het boek Black Mamba van Rosé Bentana. Titi, vai pra cozinha. Titi, vai pra cozinha.